Goedenavond, van harte welkom bij dit Alzheimer Café van de maand april. Vanavond hebben we een heel fijn en bijzonder onderwerp. Stel u nou eens voor, u zelf of iemand in uw omgeving heeft dementie. En wat dan voor heel veel mensen bekend zal zijn, is dat het soms moeilijker wordt om contact met elkaar te leggen. De taal kan gedeeltelijk verloren gaan, het begrip wordt wat lastiger. Het tempo is misschien wat lager van iemand met dementie. Maar hoe kun je dan toch op een goede en fijne manier met elkaar in contact blijven? Daar gaan we het vanavond over hebben. Mijn naam is Nicole en samen met mijn collega Catherine gaan wij deze avond vormgeven. Ja, wensen wij u in ieder geval een mooie avond. En we hebben hier onze gastsprekers, Cindy Hubers en Jeroen Poels. Zij zullen zich verder aan u voorstellen deze avond en ook middels voorbeelden naar voren laten komen wat eigenlijk de Mimacus precies inhoudt. Zullen we jullie het woord geven? Ja, want dat is, jij zei nou al, dat heb ik niet gezegd. We hebben het vanavond over de Mimacus-methodiek. Ja. En daar weten jullie alles van. Ja, en door middel van voorbeelden doen jullie het uiten en gaan wij in deze uitzending erop reageren om eens te kijken van of wij het een beetje snappen wat zij precies willen laten zien. Ja. Ja? Dus wij gaan zitten en jullie stellen jezelf verder voor. Succes! Helemaal goed, dankjewel. Dankjewel. Nou, ten eerste kijkers thuis, maar ook hier in de zaal, welkom. Ook even bedankt naar Alzheimer Café Venray dat we hier mogen staan namens Stichting Mimacus. En dat we iets mogen vertellen over de stichting. Een stukje over de Mimakker, maar vooral over de Mimacus methodiek. En Cindy, ik begin bij jou. Jij mag je even voorstellen wie je bent. Ja. Oh. Yes, wie zijn wij? Mijn naam is Cindy Hubers en ik werk onder andere in de geestelijke gezondheidszorg als onderzoeksassistent. Ook bij mensen van 65 jaar of ouder met angst of depressie. En ik werk als Mimakker-pien bij mensen met dementie. Ja, ik ben Jeroen Poels, woonachtig in Halen, Midden-Limburg. Mijn route zit wel in Venray trouwens, op de Smakt. Dus Poels, achternaam zegt het al. En ik werk als verpleegkundige binnen Proteon, locatie Hoornheide. En daarnaast ben ik Mimakker, TIES. En daarnaast ben ik ook belevingsgerichte coach. En dat houdt eigenlijk in dat ik meekijk op de werkvloer van hoe maak je contact met mensen met dementie, mensen met niet aangeboren hersenletsel. En dat doe ik, bekijk samen met verpleegkundigen, verzorging, gastvrouwen, vrijwilligers, maar ook mantelzorgers neem ik daar aan mee. Omdat het natuurlijk heel belangrijk is, hoe leg je contact? En de bedoeling van vanavond is eigenlijk dat we een heel stukje vertellen over de Mimakker en de stichting. Maar dat we daarna ook echt met jullie interactie zoeken en met de dames, waar we de Mimacus methodiek willen laten ervaren en laten zien. Dus ja. Nou ja, het ontstaan van Stichting Mimacus. Arne Huibers is eigenlijk de stichter van Stichting Mimacus. En die is in 1999 gevraagd geworden van, door een activiteitsbeleidster kun jij eens kijken als je met de rode neus contact kunt leggen met mensen met dementie. En zodoende is Arno gaan onderzoeken en wat bleek, die rode neus die legde echt heel mooi contact. Het is niet een clown die in circus werkt of ballen hoog houden, maar de clown werkt eigenlijk vanuit de Mimacus methodiek, dus eigenlijk heel traag, in slow motion, vaak zonder taal, puur vanuit de regie van de ander. Dus wij bepalen niks als Mimakker. Per 2002 is de Stichting Mimacus geworden. Dus we bestaan toch al heel wat jaren. Even voor jullie, we hebben nu op dit moment rond 150 Mimakkers binnen heel Nederland. Dus dat is best veel. En als je kijkt naar Mimacus, wat is het woord eigenlijk? Ja, Mi staat voor mijn. En Makkes is eigenlijk clown, maar wij noemen het maatje. Want een Mimakker is een maatje. Als je als Mimakker bent, hoef je niet veel. Gewoon erbij, er zijn. Dat is eigenlijk vooral het belangrijkste. Ja, en we zeggen communicatie van hart tot hart. Dat betekent eigenlijk dat we altijd de afstemming hebben met de ander.
En dat de ander bepaalt. En dat kan vaak zijn met woorden, zonder woorden. Ook een vinger die beweegt naar de ene andere vinger. En dan kunnen we best een 5 minuten zo blijven zitten. Alleen met die vinger. En dat is contact. Dus het is niet taal of oogcontact, kan. Maar ook veel lager en veel dieper. Als taal niet vanzelfsprekend is. Nou, wat je vaak ziet met mensen met dementie. Is dat taal verdwijnt. Of minder wordt. Dan is het heel belangrijk om niet altijd iets te begrijpen als iemand iets zegt. Of iemand vertelt heel aan samenhangende verhalen. Dan willen wij, als mens, wat zeg je nou eigenlijk? Ik begrijp jou niet. Maar wij als mimakker zeggen nee, is niet nodig. Het aansluiten in de beleving. Dus het spiegelen van klanken, het spiegelen van woorden. Dat maakt juist die verbinding. En dat is niet eens makkelijk, en vooral niet voor jullie als mantelzorger, want je hebt toch met je naasten te maken, met emoties. Maar er is heel veel uit te halen om op deze wijze contact te maken. En we staan voor mensen met dementie en mensen met verstandelijke beperking. Maar we zijn ook al zover dat we mensen met niet aangeborene hersenletsel, dus mensen met een CVA, ook mensen met Parkinson, ook mensen die in de laatste levensfase die terminaal zijn, waar iemand helemaal ligt op bed en totaal geen contact meer met te maken is, gaan wij juist onderzoeken, nou, waar zit dat contact? En hoe kunnen we toch bij iemand komen? En ook voor de familie die er is. Wat kunnen we hun meegeven in het maken van contact? Ja. Nou, Jeroen vertelde het al een beetje, maar waar gaat Stichting Mimakkes dus voor? Inderdaad, het beter contact maken met mensen waarbij taal niet meer vanzelfsprekend is. Dus mensen met een verstandelijke beperking of bij mensen met dementie. Om inderdaad voorbij die taal op een fijne manier contact te kunnen maken. En daarmee willen we ook graag de kwaliteit van leven van deze mensen verbeteren. Hè? Dus ook als mensen soms al wat verder weg zijn in de dementie, of inderdaad wat Jeroen zei, hè, als de taal niet meer vanzelfsprekend is en het verhaal is wat onsamenhangend, om juist daarbij aan te sluiten. Dus het gaat helemaal niet zo om of het verhaal kloppend is, maar het gaat juist om het aansluiten bij wat ervaart diegene op dat moment en kan je daarbij aansluiten en kun je op die manier verbinding maken en contact maken van hart tot hart. Dus het gaat helemaal niet van we moeten het verhaal kloppend maken of de onduidelijkheid die er heerst, die moeten we verduidelijken. Maar we gaan juist mee in die beleving. Dus we stemmen af, we vertragen en op die manier ontstaat er ruimte om ook het kwaliteit van leven te verbeteren. Ja. Ja. Heel mooi gezegd, Cindy. Ik kan er veel niks meer toevoegen. Ja. Zoals Jeroen vertelde is het eigenlijk begonnen vanuit de clown. Dus inderdaad Arno Huibers is met de rode neus op dit gaan onderzoeken en dit verder gaan ontwikkelen. En zo zijn er inderdaad heel veel mimakkers die met de rode neus op zich voortbewegen, zeg maar. Maar eigenlijk gaat het ook om die methodiek achter de rode neus. Want wat wij als mimakkers leren en inzetten, daarvoor hebben we niet per se allemaal die rode neus nodig. Dat zouden jullie als vrijwilligers, als mantelzorgers of zorgprofessionals ook zonder de rode neus kunnen inzetten. Het gaat om bepaalde manieren van contact maken en afstemmen. En daarom is die ook zo waardevol voor mensen die zichzelf niet per se met rode neus op zien. En daar willen we vanavond ook wat meer aandacht aan besteden. Hè? Van hoe kun je die methodiek, hoe kun je die mimakker-methode nou ook inzetten als mantelzorger, als vrijwilliger of als zorgprofessional. Die methode kan op heel veel manieren heel waardevol zijn. En daar willen we jullie vanavond wat meer over laten zien en wat meer meenemen. Nou ja, we hebben een beetje verteld hoe doen we dat. Nou, wij geven vanuit Stichting Mimakkes geven wij trainingen, workshops aan zorgprofessionals, mantelzorgers, vrijwilligers. Eigenlijk ook aan scholieren. Want ik ben zelf vanuit origine verpleegkundige, maar ik merk dat de school of de opleiding tot verpleegkundige verzorging IGE eigenlijk vaak tekort schiet. Wat moet ik daarmee te zeggen? Zij werken heel erg taakgericht. Katheter inbrengen, spuiten, steunkousen, ADL, wassen. Is heel erg taakgericht. Maar voordat je die taak gaat doen,
zul je toch eerst moeten afstemmen in contact. Dus met andere woorden, een stukje veiligheid moeten creëren bij de ander. En dat is heel moeilijk, want we willen snel en vlug en nog sneller. Maar door te vertragen, en daar komen we straks ook even op terug, door te vertragen versnel je eigenlijk. Dus je maakt eerst echt bewust contact met iemand. Wat we ook doen is coaching op de werkvloer. Dat houdt in dat wij vanuit de trainingen, workshops ook op de werkvloer komen bij zorgprofessionals, gastvrouwen, gastheren, ook vrijwilligers. Enkele keer ook mantelzorgers die zeggen van ja, ik wil gewoon eens meekijken van hoe kan ik contact leggen. Omdat wij van mening zijn vanuit Stichting Makkes dat je kunt iemand iets aanleren, maar wij gaan vooral dingen laten ervaren. Dus op het moment dat ik tegen u zeg van ja, je moet het zo gaan doen, je moet zo het contact leggen, ja, dat ga je niet doen. Dus je moet eerst gaan ervaren. Dus we willen in die workshops laten de mensen ervaren, wat doet dat als je heel veel gebruikt, heel veel taal, heel druk. En op de werkvloer kunnen we nog eens extra die body daarin geven. Het aha-effect. Nou, en als laatste doen we inderdaad ook die makkers opleiden, wat we al een beetje hebben benoemd. Dus dat is het eigenlijk. Ja. Wat Cindy en ik, toen wij werden gevraagd, van ja, willen jullie iets komen vertellen binnen het Alzheimer Café, zeiden wij eigenlijk meteen van ja, we willen u iets laten zien. En door te laten zien, kun je ook ervaren. Kijk, we kunnen wel zeggen van, je moet het zo doen, maar dat willen wij niet. Dus wat wij hebben bedacht, is dat we zo meteen 2 rollenspellen uitspelen met elkaar. En de eerste is eigenlijk hoe het normaaliter gebeurt. En nogmaals even voor jullie, het is niet zo dat wij iets laten zien dat jullie dat ook doen thuis, of waar dan ook. Maar we willen het ook een beetje uitvergroten, om echt die body aan jullie te laten zien en ervaren. En het tweede stuk, dan gaan we zo meteen iets doen met de Minimax-techniek. Nou, en tussendoor hebben we 2 dames gevraagd, die we zo meteen naar de eerste casus, of eerste rollenspel, willen vragen, nou, wat hebben jullie gezien? En wat hebben jullie ervaren? Dus we gaan even wat dingetjes neerzetten. Dit laat een beetje terug. Ja. Nou, even voor jullie. Cindy is de mens met dementie. Want dementerende, dat klinkt niet, vind ik niet passend, want het is een mens. Zij woont nog thuis. En ik ben de naaste. En ik wil, ik wil haar verzorgen. Ik wil voor haar zijn. Dus we gaan nu even een eerste rollenspel doen. En daarna kom ik even bij jullie terug. En dan gaan we even kijken van wat hebben jullie ervaren. En misschien als vanuit de zaal nog dingen zijn, kan het misschien ook altijd benoemd worden, denk ik. Dus ja? Mm-hmm. Oh, ik moet nog eventjes, dat is mijn Cindy moet ik daar nog een dagbesteding verzorgen. Oh, ik moet de wasmachine nog doen, ik moet het bed nog opmaken. En hoe laat, ik moet er zo, het busje komt zo van de dagbesteding, ik ga ze even wat geven. Cindy, drink nou eens even op, Hoeft niet. Jawel, drink nou eens, schat, de dagbesteding komt daar, het busje komt. Nee, ik wil het toch hebben dat, eet, alsjeblieft, doe nou, alsjeblieft. Nee, ja, maar je moet het, want we gaan zo meteen weg. Nee, wil ik niet. Nee. Oké. Het is heel overdreven gedaan, hè? Maar doen we bewust. Want anders dat ik het heel klein speel. Dus dames, even aan jullie. Wat hebben jullie gezien? En ervaren? Haast. Heel veel haast. Ja? Weinig aandacht voor Cindy. Daar overheen stemmend, met jouw haast. En je wil maar dat ze drinkt. Ja. Maar Cindy denkt van ja, het is goed met jou. Ja. Dat ga ik niet doen. En je gebruikt heel veel woorden, valt me op. Oké. Maar ook opdringerig in je doen. Heel dicht bij haar. Mm-hmm. Weinig afstand. Ja. Maar had ik contact met haar of niet? Nee. Dus waar zat het contact vooral in voor jullie? Waar zat het vooral? In de afwijzing van haar naar jou. Ja, precies. En nogmaals, dit gebeurt, het gebeurt nog steeds. Maar het heeft met bewustwording te maken. En vooral als ik naar jullie kijk, de meeste mantelzorgers, er zit een gevoel onder. Want
eigenlijk wat ik bij haar wil doen, is van al mijn zorghart, mijn liefde voor mijn vrouw, wil ik dit doen. Maar je ziet dat het heel averechts werkt. En dat heeft met te maken van, kijk, ik wil dat glas water, dat is voor mij belangrijk, want ik zit nog alvast bij die dagbesteding, dat busje komt dadelijk. Dus, maar dan zit zij nog niet. Nee. Dus daar zit vooral waar het niet het contact in gelegd is. Maar Cindy, we hebben dit niet veel geoefend. Nee. Maar hoe was dat voor jou? Ik vond het überhaupt als mezelf gewoon al intens. Dus laat staan voor iemand met dementie waar verwerking wat trager gaat of kan gaan. Heel intens. Ja. En je vraagt heel veel van me op zo'n moment. En ik heb eigenlijk nog niet eens in de gaten wat je nou precies wil. En je bent eigenlijk... Je wilt me water aanbieden, maar je bent al bezig met de volgende stap. Terwijl ik nog denk, wow. Dus ik ga helemaal in de weerstand, zeg maar. Ja, en wat deed het met jouw innerlijk gevoel? Wat voelde je bij jezelf? Wat deed het met jou? Een soort onrust en onveiligheid. En een soort, echt een soort bijna een afkeer van, laat maar. Dus, ja, mooi. Nou, wat we nu doen... we gaan nu volgens de Mimax methodiek doen. Kijk, we hebben nu een iets gepakt, een casus, een rollenspel. Na de pauze straks willen we gaan kijken van, zijn er vanuit jullie waar jullie tegenaan lopen. Dus we hebben gewoon iets gepakt waar we die Mimax methodiek willen gaan blootleggen. Nou, wat we nu doen, dames, we gaan het nu nog een keer doen. En dan wil ik jullie laten zien en ervaren dat het vanuit die Mimax methodiek ook kan en hoe het contact dan ontstaat. Ja? Nou ja, als jij wil gaan zitten, dan... En kijk ook goed, voordat ik naartoe ga, wat er gebeurt met mij. Zo. Hey. Oh, ja. Ja. Ja? Is dat voor mij? Ja. Oh. Ja. Oh ja. Ja. Oh. Voor jou. Oh, oké, ja. Ja. Lekker? Ja, lekker. Ja? Ja. Ja. Nou. Ik ben niet makker coach, maar voor mij is het ook spannend om jullie te laten zien. Dus ik moet ook echt dit gaan doen. Dus dames, wat hebben jullie nu gezien en ervaren? Rust. Ja? Ja, wat me opviel was dat je het glas water eerst wegzette. Mm-hmm. En dat je een stoel pakte en naast haar ging zitten. En ik weet niet of dat bewust was of dat er bij de methodiek hoort of niet, maar dat je dezelfde houding aannam als zij. Ja, ik vraag je me even terug. Waarom zou ik dat gedaan hebben? Om het glas eerst naast me neer te zetten? Omdat ik denk dat je eerst contact wil voordat je haar in contact brengt, zeg maar, met het glas. Anders is het veel te veel, verwacht ik, veel te veel in één keer. Ja. En ik vermoed dat je het contact maakte door te lachen, hoor ik inderdaad. Maar ook door ernaast zitten op gelijke hoogte. Mm-hmm. En dezelfde houding een beetje aannemen, waardoor je... Ja, Gelijkwaardig. Ja. Heel mooi gezien. Houding, spiegelen, minder taal.
je zult wel ook denken van, ja, mijn man die gebruikt heel veel taal. Ja, dat kan. Dan moet je onderzoeken, hoe ga je dat dan doen? Dan zou je iets anders moeten doen als we het nu gedaan hebben. Maar heel mooi, want dat glas... bij het eerste zagen jullie dat glas, dat was voor mij heilig, want dat moest opgedronken worden. Want dat moet, want anders ben ik dan toen meteen te laat aan. Dus dat glas is voor mij belangrijk om neer te zetten. En ik wil eerst, hoe we zeggen, afstemmen in bewust contact. En bewust contact is letterlijk elkaar zien. Hè? De mens zien. En het is heel moeilijk om dat te parkeren. Maar je ziet wel dat daardoor het contact van haar ontstond. Dus ik was niet hetgeen die contact met haar maakte. Maar zij begon te lachen. Ze keek me aan. Ze zag me al aankomen. Hè? Ik weet niet of jullie gezien hebben. Hoe ik die stoel pakte. En dat is het vertragen. Ja. Want mensen met dementie, dat bovenbrein, het denkend brein, waar we ook doen kiezen, dat vervaagt. Dus het onderbrein, waar juist de emotionele brein, noemen we het ook wel, daar zit ook de angstkern, de amandelkern. En op het moment dat het denkend brein, dus als ik aankom lopen en ze denkt, oh, daar komt Jeroen aan, dan kan zij schakelen. Maar mensen met dementie, die kunnen niet gewoon schakelen, want die zien iets aankomen en dan gaat het onderbrein aan. En op het moment dat ik heel snel ga, zoals de eerste casus, dan noemen we dat, dan gaat die angstkern, er zit een angstkern, de amandelkern, er zit een onderbrein, die gaat aan. En dus op het moment dat die aangaat, dan kan zijn iemand gaat vechten, vluchten, vriezen of teasen. Kijk je naar de zorg, wat je vaak bij de zorg ziet, is dat de zorgprofessional heel erg in zijn taakjes zit en die medicijnen aan mevrouw wil geven. En dan hoor je heel vaak, nee, mevrouw neemt de medicijn niet in. Ja, dan gaat vaak bij mij het lampje branden, die amandelkern gaat aan. We gaan te snel naar iemand toe om het contact te maken. Ja. Dus dat glaasje, dat is belangrijk om het even te laten staan. Eerst bewust contact. En dan ga je onderzoeken, oké, wat heb ik nu nodig om verder dat contact aan te gaan? En dat is het glaasje water laten bewegen. We noemen dat fragmenteren. Ook weer belangrijk, fragmenteren en vertragen. Omdat het denkend brein, als je in één keer zo komt, dan schrik je. Dan gaat die amandelkern weer aan. Begrijp je een beetje wat ik wil? Ja? Als ik nog even mag aanvullen. Ja, zeker. Want het zat ook iets ogenschijnlijks kleins. Want je ging op een gegeven moment naast me zitten. Ja. En je slaakte gewoon even een diepe zucht. En daardoor voelde ik ook, oh, ik hoef niks. Ja. Dat is maar zoiets kleins, maar dat kan zoveel betekenen en zo waardevol zijn. Ja, mooi. Want hoe was het voor jou nu? Ja, veel anders. Veel, gewoon, wat ik net al zeg, met het zuchten, gewoon veel meer, oh, fijn, ik hoef niks. Oké, we kunnen hier gewoon zitten. En op een gegeven moment komt dat glas. En dan kan ik bedenken, oh ja, heb ik dorst, heb ik daar zin in, is dat voor mij? Maar zonder meteen, ja, is voor jou up, weet je. Dat kon heel gefragmenteerd, heel erg vertraagd. En daardoor kon ik zelf ook bedenken, oké, dan wil ik wel wat drinken. Dus dat is zo'n verschil met casus 1 of casus 2. Ja. En laten we eerlijk zijn, hè? In het dagelijks leven zijn wij geneigd om snel, om vlug, om te zorgen. Maar wij willen juist vanuit de MIMAX-methodiek jullie laten ervaren, als je gaat vertragen, ga je eigenlijk versnellen. Want je ziet die ander. Maar het doet ook voor jullie als mantelzorger iets. Op het moment dat je dat contact voelt, dat doet ook iets met jou. Hè? Denk ik heb bewust contact. Dus ik denk dat het heel belangrijk is om op die manier contact aan te gaan. Ik moet even een dia verder klikken, Cindy. De MIMAX-methodiek afstemmen in bewust contact. Dan ga ik even naar de dames toe. Als je kijkt naar de tweede casus die wij deden, hè? In het hier en nu. Zagen jullie mij even in het hier en nu komen? En waar zagen jullie eraan? Doordat je echt de rust nam. Je begon al staand te zuchten. En toen ging je langzaam inderdaad vertragen om naast Cindy te gaan zitten. Heel mooi. Kijk, het hier en nu zegt eigenlijk meer dat je even stilstaat bij jezelf. Die taakjes wat je hebt en die emotie wat je voelt. Omdat je moet op tijd naar buiten met mijn partner, want die bij het busje staat klaar. Om dat te proberen, te parkeren eventjes. Dat is heel moeilijk, maar dat is gewoon oefenen. Om even in het hier en nu te staan van, nou, wat doet het met mij op dit moment en hoe ga ik contact aan? Dus die eerste stap, daarom zeg ik, kijk vooral naar de eerste stap, is heel erg belangrijk.
Nou ja, op het moment dat je dat doet, zagen jullie inderdaad rust en vertragen. Wat zagen jullie bij mij? Zagen jullie ook die rust en het vertragen wat daarna kwam? Ja, letterlijk. Hè? Je liep veel langzamer. Dus Ja. je bewegingen waren langzamer. En ik vermoed daardoor makkelijker te volgen ook voor Ja. degene met dementie in dit geval. Ja. Ik denk aan het bovenbrein. Hè. Hapert is bijna helemaal weg. Dus het denkend brein is bijna helemaal weg. Dus het emotionele brein. Dus ik moet eigenlijk zorgen dat die amandelkern niet aangaat. Dat is eigenlijk wat je doet, hè. Dus die angstkern. Heel mooi. Dat vind ik wel een hele belangrijke, die angstkern wat je zegt, hè? Die amandelkern. En die zit dus in je hersenen. En Ja. die zorgt dus voor dat je veel sneller in de weerstand schiet. Ja. Als dat getriggerd wordt. Precies. Maar precies wat je zegt, die angstkern zit in het onderbrein. En het geheugen zit weer je hebt even voor jullie, het brein is opgebouwd uit 4 delen. Deel 1, 2, 3, 4. Dus 4 en 3 zitten voor, is het denkend brein, waar je ook kunt kiezen, waar je kunt zeggen, wil je koffie of thee? Nuance kun je erin leggen, maar bij mensen met dementie vervaagt dat. Dus het onderbrein, het emotionele brein, ook het reptiele brein genoemd, de reptielen hebben dat brein ook, daar zit die angstkern in. Dus op het moment dat ik te snel ga, of te snel wil, en iemand begrijpt of voelt me niet, dan gaat iemand in de weerstand. En ja, dat is eigenlijk wat met die angstkern wordt bedoeld. En was er contact met aandacht? Waar zagen jullie dat in? Dat ik contact met aandacht had voor Cindy? Haar aankijken, spiegelen. Ja. Vooral het spiegelen, denk ik, wat haar het Ja. gevoel gaf. Ja. Verwacht ik. Ja. Ja. Nou ja, je zegt iets heel moois. Hè? Ja, ik ben alleen Ja, maar nee, vertellen, maar... doe je ding. Nou ja, misschien kun jij ook spiegelen. Waarom doen wij spiegelen, Cindy, binnen Stichting Makkes? Ja, dat is wel mooi dat je dat ook echt als spiegelen noemt. Want zo leren we dat ook in de opleiding. Hè? Dus dat je inderdaad echt spiegelt wat de ander doet. En ook dat heeft te maken met de aandacht en ook dat veiligheidsgevoel. Hè? Dus, en het afstemmen. Dus het is wel mooi dat je dat zo opmerkt. Ja. Ja. En ja, het laatste, en dat is het allerbelangrijkste, denk ik, is die onderzoekende houding. Dus op het moment dat het op maandag dat ik dit doe, hè, en dat gaat fantastisch, en denk de volgende dag, straks komt het dagbestedingsbusje komt bij ons halen, en ik ga het weer op dezelfde manier doen. Ja, vaak werkt dat niet. Tenminste, bij mij thuis, met mijn kinderen, pubers niet, en met mijn vrouw werkt het ook niet. Maar goed, dat is een ander verhaal, maar... wat ik wil zeggen is, die onderzoekende houding, die maximediek is geen trucje. Ja, precies. En dat maakt het vaak niet altijd makkelijk. Maar als iemand heel talig is op een dag, dan moet je kijken van oké, ga zitten en die taal, klanken, kan iets teruggeven, of mooi, of sjoen, dus je gaat vanuit daar, ga je eerst contact door woorden te spiegelen, maar ook door houding te spiegelen. Spiegel van houding, zeggen wij ook, dat is echt die verbinding met elkaar zoeken. En als ik onderuit zit, zo, en zij zit zo, dan is er een soort barrière. En mensen met dementie voelen dat, maar dat voelen wij ook. Op het moment dat ik tegenover jou zit, en je bent me van vertellen, en je bent zo een beetje aan het kijken, zo van, het is allemaal leuk en aardig, en dan is die verbinding er niet. Dus dan is het contact, en is er geen bewust contact. Ja. Cindy ging meteen spiegelen. Ja! Zit er helemaal in. Zit erin, hè? Ja, zit erin. Ja. Maar heb jij ook een tip, Jeroen, van hoe jij dat dan voor jezelf aanpakt als jij zo mimakkes bent? Wat voor tip heb jij voor een mantelzorger en deze? Je geeft al aan, je moet vertragen en allemaal dat soort dingen. Maar hoe kom jij nou in dat moment voor jouzelf als jij mimakkes bent? Ja. Waar wij misschien wat aan kunnen hebben. Nou ja, je bedoelt als ik mimakker ben. Of als ik gewoon als Jeroen, als een zorgprofessional. Of, nou, even voor jullie. Ik werk op Hoornerheide. En als ik daar een dienst moet draaien, of er zijn zieken of whatever, dan ben ik ook met de dag bezig. En ik ben ook maar een mens. En ik denk ook, en ik val ook af en toe en denk, fout. Maar dat is niet erg, dat ik dan meteen denk, het is fout. Want het is een bewustwording van mij. En wat ik dan doe, is eigenlijk letterlijk vaak een glaasje water pakken.
bijvoorbeeld als ik de medicatie uit moet delen, hè, ik noem maar wat, dan zorg ik dat ik eerst even een glaasje water drink of handen wassen. Ja, als je handen doet wassen, dat is heel bewust. Ja, hoeft niet heel rustig, maar dan ben je even bezig. Het zuchten. Het stilstaan. Ik doe ook wat vaker als ik voor een kamer binnen ga met een bewoner, dat ik even dit doe. Gewoon is net wat bij je past. Hè? De ene voelt zich heel mindfulness. Hè? Mensen die doen ook heel veel thuis. De mensen die doen mindfulness. Dat kan ook, alleen ja, je kunt niet... als je iemand naar de wc moet brengen, als je naast ik ga eens even mindfulness doen, een half uurtje. Nee, dat gaat dus niet. Maar als je thuis bent, want de meeste denk ik, mantelzorg thuis, is het belangrijk dat je het aanrecht, is een prachtig iets, dan kun je even stilstaan, even wachten, de handen wassen, een glaasje water drinken. En draai je dan om, en op het moment dat je denkt, oh wacht even, ik zit nog een beetje even terug, neem je de tijd. En als je dan het contact aangaat en je hebt het gevoel, ja, het gaat toch mis, dat mag. Ja. Dat mag. Want bij mij gaat het ook vaak mis. Dan denk ik, oh, dat had ik anders moeten doen. Maar het belangrijkste van is dat je bewust bent dat je te snel bent of te veel taal. En dus een tip is inderdaad even terug naar dit aanrecht, noem ik het maar. Of naar het toilet. Letterlijk leegmaken, hè? Laat we eerlijk zijn. Dus dat is ook eventjes dit. Dat zijn allemaal momenten voordat je naar het contact gaat. Is dat heel belangrijk. Ja. Vooral dat woord bewust Ja. van jou. Ja. Dat triggert helemaal zo van dat je dus nadenkt van oké, als ik nou ga, dan is het voor mij nog te vroeg, zeg maar. Ja. Maar neem ik heel even de tijd om die rust in te bouwen, Ja. dan sta je er ook Ja. beter. Ja, Oh. we gaan staan. Ik denk dat het ook voor de mensen hier in de zaal, maar ook voor de mensen in de thuissituatie heel duidelijk naar voren is gekomen. De 2 casussen. Ja, Ja. het verschil. Het verschil om dat te laten zien, Ja. zeer belangrijk. Ja. Wij willen jullie daar heel hartelijk voor danken. En nou, Nicole, deze uitzending wordt donderdag en vrijdag uitgezonden. Ja, Het is helemaal sowieso dat er een flyer in zicht komt na de uitzending, zeg Oké, maar, waarin mooi. informatie staat. Dus de mensen krijgen dat sowieso mee. En ook de mensen hier in de zaal kunnen het ook wederom donderdag en vrijdag gaan kijken. Dus Ja. Top. heel hartelijk dank. Ja, En jij zegt wat we de volgende keer gaan Ja, doen? daarmee ronden we voor nu, eigenlijk wel jammer, maar al af. Ja. Na de pauze gaan wij hier nog verder hierin op het onderwerp. Dus zoals elke maand wil ik u uitnodigen om volgende maand aan te sluiten hier. Ook na de pauze hebben wij nog een half uur waarin veel wordt besproken. Dus dat is eigenlijk ook al altijd heel interessant. Los van dat het gezellig is hier met z'n allen. Volgende maand hebben we het over intimiteit en seksualiteit. En dat is, ik heb het niet opgeschreven uit mijn hoofd, Nee. 11 mei. Goed zo. 11 mei bent u van harte welkom in de Kemphaan. Daarna wordt de uitzending ook weer de donderdag en de vrijdag uitgezonden via Pillemaas. Voor nu wens ik jullie allemaal thuis fijne dagen. En wij zien jullie graag de volgende keer hier in ons café. Dag. Tot dan!